Gewoon zit ertoe, terwijl Jos Kriemer zei, het geit goed, er werd nog niet ge-sms en gestemd. Prima mensen om 12 uur pas. Drie maar door. Een tekst en muziek van Thij Wessels werd gebracht door Paul Jean Jesse. Vorig jaar nog met Christel van de W3 op de bühne. Drie maar door met vaste lovens. En dood maar gek. Drie maar door met dansen was in de Polonaise. En drie maar door en hij deze vaste loven in de gang. 15 op de bonning. En op zijn ruk stuit een rotonde bocht. Dames en heren, hier is live van de studios van L1. Ja, nummer 15 op de bonnen. Drie maar door. Also, yes. Best in Limburg geboren, al jaren verloren en gek niet een raad. Het stoe het oog in die oren, best toen de gezworen, verkleide fanaat. Vliegen schiet, door die gekke compagnie. Vliegen schiet, spring eens op en kom naar binnen. Gekker, gekker moet het niet werden. Lekker een nummer is werden. Dansen op iedere trap. Gekker, gekker moet het niet werden. Maak er een uur van misère. Zien we nog even gestuurd. Dreh maar door. Al rip het wakkelen verre. Dreh maar door. Dan stikt het pijn op de neus. Ik stoel al op naar het vieren, dan rieren de